Ik ben hier omdat ik ijshockey heel leuk vind en het is ook wel een leuke, snelle sport. ik ben Jarret en ik zit hier. Praat maar Fries. Oh Jarret, ben ik even? Kom hier. Hoi. Nou boy, ik ben hier in Tialf om het WK onder de 18 alvast een beetje te promoten. Oh, Roos, hartstikke mooi. Ja, bedoel. IJshockey vanzelf. Ja. Nou, dat weet je wel. Hoi. Wij zijn hier voor ijshockeyen. En voor de broodjes. En voor de broodjes en frikandellen. Dat is goed de reden waarom we hier zijn. Nee, weet niet. Heb jij nog gezegd? Oh, Roos, hartstikke mooi. Ja, bedoel.